Eindelijk wie het weer eens echt vierlijpperzwaar. Geen wien, noffelijke temperatuur. En dus kon er vierlijpt worden. En in het publiek zoeken we Hannes Carrion. Een man die met meer dan gemiddelde spanning naar de wedstrijd zocht. Want dit die hij de midjes in de tweede klas. 9 meter tolven. Het zou zomaar een finale plak op smieten kennen in de jongenswedstrijd. Ja, dat is mooi. Dit is een wedstrijd. Het trainingsleppen, dan springen de tweede klas en de eerste klas dezelfde dag. En als je de tweede klas er goed genoeg binnen om in de finale mee te doen, dan mag je jongens ook weer mee doen als de teller op 0 begint. Dus ja, het is nog even een afwachten wat de rest doet. In de categorie jongens zorgen we met Tom Hoekstra die het heel aardig uiteindelijk zet. Ja, maar het doel is om je eerst te plaatsen voor de uiteindelijke finale. En dat doet Jan Teerdenauta met een dik nieuw persoonlijk record. Sontje meter 62, Jan Teerdenauta van Driels. En bij de vrouwen, ook daar een opmerkelijke prestatie. Klaske Nauta, die klimt de stok haast helemaal stil, komt aan het topketa en passeert haast de 16 meter grens. 15,94. Zij is de beste bij de vrouwen. Maar goed, dat is alweer de voorronde, want het echte werk dat moet vanzelfs straks in de finale plak vinden. De topklassers moeten haar nog plaatsen voor die finale. Alwin Vonk, 18,92 meter. Een heel aardige sprong, maar hij bleef dus voor eerst achter Hannes Carrion. Isbrand Galema, dat is de man in vorm. Hij is krijgt waarom van een trip naar IJsland, maar laat zien dat er het net verleerd is. 9 meter tredje, dus 1 centimeter verder als Hannes. Dan Bart Helmholt in zijn tweede sprong. En dan lijkt het wat beter te slagje 20 meter 34. 2 man verder als Hannes Carrion, maar nog altijd een aantal mensen net verder als Hannes. En dus kan hij hem opmeiden voor de grote finale. Het zal toch gebeuren. Nart Bronsma, een man die het gemiddeld regelmatig over de 9 meter springt, komt 2 keer boeten de sector en 1 keer wierd en valt dus aan. En het peloton wordt lietser en lietser. Theus Hopma, 14,31 en 2 keer wierd. En dat betekent dat Hannes Carrion hem in de finale meldde mij op het Koningsleppen in Burgum. Zijn rentree op het hoogste podium. En in die finale zullen we bij de jongens dat Tom Hoekstra een hele vierde afstanddeel zet. Sontje 47, net de eerste van de dag, maar wel van de finale. Ja, dat is wel raar. Maar ja, in de finale dan moet je dat doen. En zij doen het net en ik doe het al. Dus zij giet het. Ja, en ik net samen, want u sprongst heel vier in de finale. Ja, ik hier constant die Sontje meter. Sontje 47, dat zie je van mijn eerste sprong nooit. Dus ja, hartstikke tevreden. Ook een verrassing bij de vrouwen. Helianne van der Wal van Noord-Burgum. Komt daar 15 meter 30. Ook een PR, ook net de eerste van de dag, maar wel de nieuwe koninginnen. Dit weer even wel het moment om een persoonlijk record te springen. Ja, dat is sowieso. Net in de voorrondes, maar in de finale. Hartstikke mooi. Mooie kinderen. En dan de finale bij de topklassers met Isbrand Galema. Iedereen begint weer op 0 en hij zet hier 9,76 del. En dat is een lekkere afstand om de concurrentie op scherp te zetten. Het is de 4 voor Hannes Carrion. Hij had hem heel mooi wegschenlitten in die eerste klasse. Maar in deze finale zal hij net een gooi doen naar de koningstitel. Die titel die zal toch weer gaan naar Bart Helmholt in zijn allerlaatste sprong. 20 meter 36. Hij is als enige in de finale vierde als in een wedstrijd en pakt dus de koningstitel van Burgum. Tevreden ben ik er absoluut net over. Je hoort gewoon maar oren goede sprong maken. De tweede sprong weer heel goed, die 20-30. En de laatste 20 meter dat we een hele goede sprong zijn. Maar die sprong wie echt net zo goed. Ik ga de lauwe size kreeg zitten zoals met de vlagen, de laatste sprong. En dan weet je het helemaal klaar aan. Dus er is nog wel wat werk te doen. Ja, zoer genoeg van Bart Helmholt weer zijn beste sprong, de laatste in een vlaggen. Maar dat gevoel, dat neemt er mij naar de komende weken, naar de volgende 4 wedstrijden. Koning, koningin en prins van Burgum. Tom Hoekstra, Helianne van der Wal en Bart Helmholt.